Bij een paar flinke klappen wordt de nieuwe wettertaxi in elkaar zet. Freed wordt er doopt. Eind maart kunnen de eerste passagiers mee naar het eiland. Hij vaart ongeveer dubbel zo snel als de normale veerdienst. Dus ongeveer 20 minuten dan gaat hij heen en weer. En hij gaat een vaste tijdsdienst varen, 's morgens en 's middags. En dan kunnen er 48 passagiers mee. Xavier is het nog lang net. Ze moeten de stwollen erin zet worden en er is meer net klaar. Voor Freed moet natuurlijk zorgen dat het er netjes uitziet. De panelen moeten er allemaal ingezet worden. Het stuurhuis moeten alle instrumenten moeten geplaatst worden. En voor de rest moet alle papier en dingen die moeten van de boot af. Logo's moeten erop, naam moet erop. Allemaal zulke soort dingen, dat moet allemaal nog gebeuren. En die namen die er nog op mat, dat wordt... Nee, die blijft geheim tot het laatste moment. En die plakken we de vrijdagmorgen op. En dan gaan we meteen weer bedekken dat niemand het ziet. En bij de doop wordt die bekendgemaakt. Is het een mooie naam? Hartstikke mooie naam, ja. Prachtig. En daar bloot het bij? En daar blijft het bij, ja.